Dit is Ricardo. Hij is 18 jaar oud. Hij werkt in Drachten en hij had op de praktijkschool zitten met Jutger in Drachten. En hij werkt het nou bij Jorna Gedenktekens in Drachten. Hey Ricardo. Hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. Wat gaan we nu doen? We gaan een gedenkteken in elkaar zetten. Ja. En voor de rest gaan we even zien wat we gaan doen. Kan ik dit aanhouden? Nee, je moet wel je werkschoenen aandoen. Werkschoen. Ja. Nee. Aan de slag? Ja. Lekker. Van deze hierin? Ja. Oké. En dan opperhoekjes. Op de hoekjes? Ja. Wat je eraf? Nee. Gaat in de... Zo op. Ja. Ricardo, wat voor werk doe je precies? Ik maak gedenktekens en grafmonumenten. En wat maakt jouw werk zo bijzonder? Het is toch het laatste plekje voor iemand die natuurlijk overleden is. En de nabestaanden die moeten er ook heen gaan. En ja, dat is toch wel heel bijzonder dat jij dat voor hun mag maken. Even hier op en aan. Ja. Ja. Aldoende leert men, hè? Doe jij iedere klus die je doet met evenveel liefde? Ja, natuurlijk. Net zoals dat het voor mijn eigen moeder is. Oké. Zo moet het ook. Ja, dat zegt wel iets. Ja. Pak ze neer. De ene kleur is wat dikker dan de andere. Ja, ja, ik snap het. En hier ziet deze te hoog, zeg maar. Oh, ik zie het best. Goed ding. Hierop? Ja. Kom zo. Ja, dit ligt redelijk goed hoor. Ja. Ja. Hoe mooi. Mooi toch? Ja. Ja. Dit is natuurlijk een specifiek vak. Kon je dit al? Nee. Dat heb je hier geleerd? Ja. Van mijn baas, Jeroen. Die doet het al langer natuurlijk. Daar heb ik eigenlijk alles wel van wat van geleerd. Oké, dus je krijgt echt de kans om je hier te ontwikkelen? Ja. Ja. Ik ben begonnen met boren. Gewoon gaatjes boren, dat was toen mijn taak. Nu ben ik ook aan het stralen. Ik zet ze in elkaar. Dit is een stukje tekst dat hier op de steen komt. Gaan we nu zo erin stralen. Rollen hem erin. Ja. Zet hem voor het raampje. Voor het raam? Ja. Zo zetten wij dus de tekst erin. Mooi man. En als er nou jongens of meisjes zitten te kijken die ook het praktijkonderwijs doen, wat voor tips zou je die jongens of meisjes dan willen geven? Ik denk gewoon proberen. Gewoon wat je leuk vindt, stageplekken regelen of met je coach praten. En anders een keer gewoon een baantje dat je denkt van vind ik eigenlijk helemaal niet leuk. Ook gewoon een keer stage proberen. Het is stage, dus het is geen baan, dus je kan het altijd proberen. Ja, goeie tip man. Ricardo, tik maar.